Mijn broer kwam thuis en die hier een ketting om mijn nekken en dat weer een Flying Butu. En die hingen daar in Maleisië om mijn nekken ter bevordering van de vruchtbaarheid. Nou, ik zeg het, dat is dus naar je naam en dat je het krijgt bij u. Je bent hier bij de Flying Butu in Jouren, een motorclub. En we doen dus gasberacen, we organiseren motocrossen. En wat betekent dat Flying Butu? Ja, nou, het is Flying Butu, het is eigenlijk het mannelijke geslachtsdeel, hè? Oftewel cruise zijn vliegende lul. We zitten hier met de man in de mediaploeg. En de man in de mediaploeg die besteedt eigenlijk alle jaar al bestuursleden. En wij zijn hier op onze eigen baan bezig met onderhoudswerkzaamheden. Hoe vaak ben je hier nou als ploeg te vinden? Elke maand in de media. Van 11:12 tot nu 11:45 uur. En wat doe je hem dan al hier? Ja, dit werkt. Maar Joert is het even wat rustiger, omdat toch het ware zit je daar de banen die hebben, zowel op sneeuwnet als op waanzinnet. Dus we hebben net volle baan onderhoud nou te dwang. Maar er zit er altijd een shovel en die kilderbak die rieden gewoon oorloeren, 2 uur om zowel de crossbaan als de zandbaan weer in orde te brengen voor de volgende training. En dat is gewoon elke week. En dit schiet ik wel een mooi ploegje vrijwilligers bij elkaar te werken. Dit is een vrij unieke ploeg. Ja, en het mooie hiervan is, toen wij in trein zaten die club oprichten, hè, ja, die 3 oprichters die zijn er nog altijd bij. Maar alle voorzitters die we daar gaan hebben, hebben nog maar 3 gaan, maar die zijn er ook altijd bij. Wat zou het uiteindelijk over een club dat je hem namen een vleende penis is? Ach ja, dat is gegroeid en ze maken zich er vroeger net druk om. We hebben toen met die ijzerrezerij, ja, die we de top van de bobo's uit Nederland in het motel aan het eten. Nou ja, dat ging helemaal verkeerd natuurlijk. Want die dachten dat ze daar een gala-diner kregen. Nou, we een grote puinhoop, want we hadden alle vrijwilligers ook weer nodig. Dat op laatst vliegen de toetjes die vliegen door de zaal. Hè. Daarna ben ze net geweest, de superboeto's, de superbobo's. Hoe belangrijk had deze club uiteindelijk West voor je leven? Nou, laat me zeggen, wel heel belangrijk, ja. Zo dit terrein, dit het van mijn schoonheid wist. En toen ik dus met mijn huidige vrouw verkering kreeg, toen zei ik ze mijn schoonheid van, nou, ik wil jouw dochter wel hebben, maar dan moet ik dat lang hebben. Ja, toen kwam hij er net onderuit, dus zo gaan wij dat lang eigenlijk krijgen. Ja, hij zit helemaal om als je dacht. Nou ja, dat weet ik wel ook dat zeggen, maar in ieder geval, dat weer wel een leuke anekdote, dat wij hier nog zitten, ja. Dus zonder jou hier deze boel net besteden? Nou ja, nee, ja, zo kan het eigenlijk wel zitten, ja. Of zonder mijn vrouw dan, hè. Als die net troffen hier, dan hebben we dit stuk gewoon niet hoor. Dus nee, daar ben ik haar wel dankbaar voor. Het is een soort bruidsgat, hè? Ja.